Doris Vrede, geboren op 16 februari 1949 te Lombay, overleden op 29 maart 2020 te Paramaribo. Schrijver, dichter over de transmigratie van de Marons. Doris Monseigneur Vrede werd geboren op de dag dat vicaris Stefanus Kuipers in het dorp Lombay aankwam. Vrede kreeg daarom ook de naam Monseigneur mee. In 1964 begon de transmigratie van de Saramakaners toen de Afobakadam van het Van Blommestein-Stuwmeer werd gesloten en 28 dorpen voorgoed onder water verdwenen. Vrede vertrok naar het transmigratiedorp New Lombay en later naar Paramaribo, waar hij in 1971 hulponderwijzer werd. Hij gaf les in Paramaribo en was van 1980 tot 1985 schoolhoofd in het dorp Yao. Vrede vestigde zijn naam als schrijver-dichter die vanuit het perspectief van de Maronstam der Saramakaners het leed beschreef dat zij hebben ervaren door de aanleg van het Stuwmeer. Zijn verhalen zijn gebundeld in Als ik zwijg, bloedt mijn hart, 1977 en Rond het sterfbed van mijn dorp, 1986. Zijn bundel Otobanda, de andere oever, 1992, bevat gedichten in het Seranentongo, Saramakaans, Aukaans en Kromanti. Vrede speelde een hoofdrol in de documentaires Brokopondo, Verhalen van een verdronken land, 1994 en Stenen hebben wetten, 2018, over de orale geschiedenis van de Marons.